En ik ben vandaag in Assendelft voor een 3-sterrenbakkerij, namelijk Lex Brakenhof. En ik heb wat voor meegenomen. Goedemiddag! Hoe trots ben je nou dat jullie gewoon 3 sterren hebben? Hoe trots ik nou ging helemaal uit mijn dag zaterdagavond, echt waar. We hebben er eigenlijk al die jaren zoveel voor gedaan en mijn vader is erin begonnen en mijn broer heeft het toen gedaan. Nou heeft mijn neef het overgenomen en ik ben zo vreselijk trots. Ik denk nou, mijn vader die glimt daarboven, echt waar. Ja, ik ben nou heel erg benieuwd geworden naar Lex hoor. Lex is in de bakkerij, dus... Gewoon achter? Ach, gewoon achter. Ja, vind ik hem wel, prima. Dankjewel. Hartstikke goed. Gefeliciteerd. Dankjewel. Je bent ook hard aan het werken, ja. Maar ik mag je wel zoenen, toch? Dat mag altijd. En ik heb een taartje voor je meegenomen, van Adriaan. Ja, ik herken het doosje. Herken je het doosje? Ja. En die zei, nou, dan moet er toch een taartje bij. Nou, hartstikke lekker. Lekker dankjewel. Toch? Hè? Ja. Maar wat ben je nu aan het maken? Ik ben nu bezig met onze specialiteit duivenkaters. Wordt de halve nacht gevraagd nu we 3 sterren hebben. Dus. Waarom is dat zo lekker dan? Ja, het is een extra zoet broodje. Ja, daar houden de mensen hier in de buurt wel van, dus dat maakt het zo lekker. Oh, jij bent dus de bakker die zoete broodjes kan maken? Die zoete broodjes bakt, ja, helemaal correct. Hoe lang ben je nou in de zaak hier dan? Nou, ik ben geboren aan de zaak. Vroeger stond mijn box in de bakkerij. Dus ja, in principe doe ik dit al 27 jaar. Hoe schattig, zo'n klein boxje in de zaak. In de bakkerij, aan de werkbank. En nu gewoon een bakker met ster. Ja, met 3 sterren nu, ja. En hoe belangrijk is dat voor je? Ja, dat is wel heel belangrijk. Dat geeft echt een motivatie voor je team. Het is een stukje erkenning voor je passie voor het ambacht. Ja, en dan maak je klanten trots dat hun bakker 3 sterren heeft gehaald. Vorig jaar heb je 2 sterren gehad, nu heb je 3 sterren. Hoe werkt dat? Moet je jezelf opgeven? Of? Ja, je geeft jezelf op om mee te doen. En dan krijg je een voorronde met een aantal keuringen en verschillende testen worden gedaan. Nou, als je die doorkomt, ga je naar de finale ronde. En dan moet je jezelf bewijzen. Wat voor tips zou jij nou geven aan andere bakkers die ook 3 sterren willen halen? Ga ervoor. Zorg dat je met je hele team ervoor gaat. Zorg dat je met voldoende passie elke dag aan het werk gaat. En dan moet het goed komen. Misschien niet in 1 keer, maar misschien in 2. Zoals bij ons ook. Nou, met die passie zit het goed, maar volgens mij heb jij nog een hele hoop werk. Ja, ik moet ze nog even afmaken. Ja. De klanten staan erop te wachten. Dus. Nou, sterkte. Ja, tot de volgende keer weer. Hè? Doeg. Oh, wacht. Ik heb nog wat lekkers voor je. Geniet er lekker van met z'n allen in de studio. Heerlijk. Ziet beetje er goed roomboter uit. Erop. Heerlijk smul. Dankjewel. Ja, en succes, hè? Volgend jaar weer 3, hè? Gaan we voor. Doeg! Nou, daar gaan we van genieten hier in de studio. Heerlijk. Wil je weten welke bakker bij jou in de buurt een ster heeft gekregen? Kijk dan even op de site.